Ja, goedemiddag. De 5e gouden sambafoon wordt vandaag uitgereikt. Hij staat in de zon, in de sneeuw, bij het water. Ja, dat kan nog overal zijn natuurlijk. De gemeente Roermond, dat hebben we al bekendgemaakt. Daar zijn we. Maar waar precies? Als je kans wilt maken op die €1000 vastelovenstegoed, zorg dan dat je als allereerste hier bent met het juiste codewoord. En alleen dan ga je er vandoor met dus die gouden sambafoon en die hele toffe prijs. Je ziet inmiddels ook de benen in beeld komen van onze beveiliger Twan, die de gouden koffer in zijn handen heeft, waarin dus die waardecheck zit van €1000 vastelovenstegoed. Hij bewaart hem en bewaakt hem weer vandaag met zijn leven. De gouden schoenen zijn iets minder wit dan gisteren in de gemeente Gulpen-Wittem. Daar lag iets meer sneeuw dan hier in de gemeente Roermond. Maar waar zijn we precies? Als je het denkt te weten, kom razendsnel deze kant op. Je ziet in ieder geval water. Die gouden sambafoon en Twan vlak bij het water staan. Maar ja, dat kan nog op zoveel plekken zijn natuurlijk. Inmiddels zien we iets meer van de omgeving. Er is ook een paal die op dit moment in beeld komt. Ik zie op de achtergrond bij Twan een boot. Twan die staart uit over het water. Misschien kom je wel per boot aan vandaag. Dat zou natuurlijk ook zomaar kunnen. Kijken of ik al wat beweging zie in de achtergrond. Ik zie dat er een auto aankomt met een redelijke vaart. Nou weet ik niet of dat diegene natuurlijk voor onze prijs komt of dat hij om een andere reden hier moet zijn. Maar er komt in ieder geval een auto aan. Je ziet van over het water uitkijken, een boot rechts van hem. En je ziet ook wel de skyline van Roermond op de achtergrond. Dus als je het al denkt te weten, kom razendsnel deze kant op. Voor dus die gouden sambafoon, €1000 vastelovenstegoed staat er weer op het spel vandaag. De 5e gouden sambafoon die we weggeven. Heel benieuwd, want er kwam hier een auto heel dichtbij. Even kijken of die ook hier gaat stoppen. En of diegene voor onze actie komt. Er komt nog een auto aangereden. En dan is het natuurlijk spannend. Wie is er als eerste hier? Er zijn toch wel wat mensen, vermoed ik, die inmiddels weten waar we staan. Twan die kijkt ook even mee of inderdaad mensen voor de gouden sambafoon komen. Er komt een auto met een hoge sneltreinvaart aan. Maar er komt iemand wel op zijn dode gemakje deze kant opgelopen. Kijk, oh, er wordt gerend. Het wordt nog een echte wedstrijd wie hier als eerste beneden gaat zijn, want je moet ook nog van een trapje afkomen, dus dat is nog niet zo makkelijk. Er wordt echt gerend, 3 man sterk achter elkaar. Dit is een mooie wedstrijd. Maar wie is er hier als eerste bij ons? Hallo! Deze jongeman. Goedemiddag, wat is jouw naam? Jeroen. Jeroen. Ja. Wat dacht je? Hoe wist je waar je moest zijn? Ja, ik dacht vastelovensbloed. Maar ik dacht gewoon hier in de buurt is niet water, want het was elke keer een oet hoog. Dus ik dacht ik ging naar de Weert. Dat is van Schwompeletske Limburg. Ja. Dus ja. Ja, jij wilt wel kans maken. Je ziet dat er heel veel mensen achter jou zijn. Wacht even, want we zijn nog niet zo ver natuurlijk. Ik moet om deze koffer open te krijgen. We gaan heel even wachten. Twan die gaat hem alleen openen. En ook, er komt alleen een cheque uit als jij het juiste codewoord weet te geven natuurlijk. Dus we gaan even de spanning opbouwen. Ik ga jou vragen wat het codewoord is. Dan gaat Twan die koffer openmaken. Zullen hem bellen, die was al midden op de stroog. Dan gaan we die koffer openmaken. Zit er een cheque in? Zit er een cheque in? Dan ben je de allereerste. Vastelovensbloed. Oké, Twan, maak die koffer open en we gaan kijken. Nog één keer, wat was je naam? Jeroen. Jeroen. Jeroen, je ziet het staan, jij bent de winnaar van de gouden sambafoon. €1000 vastelovenstegoed. Ja, Sean, mensen. Sean, ja. Wanneer wist je van, dit is de locatie? Ja, ik was eigenlijk in het werk en mijn zus die belde, die zei, het is er een munt.
Ja, nu met het werken, dus die zit, weet je, ik kom met zoeken. Dus ik zit elke keer in de boot eruit. Dus ik zeg, oh, een machine, ja, ik denk dat de weer ook wel eens kans maakt. Want er zijn niet veel mensen, dus er komt niet heel veel op af. Ja, ik dacht, het is toch wel zo'n plaatsje ervoor. Je was er razendsnel bij, Ja. er kwamen nog 4 man achter jou aangerend, maar je was als snelste hier van de trap af. Ja, kijk, je niet hoe het kluis maar dat is heel waar gekomen. Ja. Maar ben je een beetje sportief of waarom heb je die strijd gewonnen? Maar de competitie is toch altijd wel voorin. Ja, als we dan toch kunnen rennen, dan waarom niet? €1000 vastelovenstegoed, wat ga je ermee doen? Nou, sowieso een nieuw pak scoren, want ik heb elke keer hetzelfde aan, dus ook wel een creatieve verandering. Nou ja, sowieso er zit ook even te drinken met de vrienden allemaal, een rondje geven, dat kan er altijd wel wie. Ja. Dan ga ik heel even hier naar, draai even met me mee Mitch, naar de mensen die net te laat waren. Oh, ja. Net te laat! Ja, verdorie, jammer. Nou, ik moet eerlijk zeggen, wij komen vanuit het zuiden uit Nut. En wij reden op de autobaan en toen haalde het L1-busje ons in. En wij zijn ze gewoon gevolgd. En wij staan hier op een parkeerplaats staan wij te wachten. En op een gegeven moment denken we, ja, waar moeten we nu naartoe? Want we zagen een zwarte auto staan. Daar stapten jullie in. Wij zijn die gevolgd en toen zijn we ze uit het zicht geraakt. En toen stonden wij hier een eindje verderop te wachten. En toen zagen wij jullie hier staan en toen was hij net eerder. Oh. Dus ik baal enorm. Ja. Maar ja, helaas. U ook balen, mevrouw? Ja, tuurlijk. Ja, nee, ik heb me opgeofferd om met te gaan naar de G. Ja, balen. Heel Echt, jammer. echt hoor. Nou ja, wie weet volgende week nog kansen. Maandag dan is de volgende ronde, zijn we in Zuid-Limburg. Maar ik zou zeggen Jeroen, we gaan even naar deze kant toe. Je mag sowieso van Twan de cheque in ontvangst nemen natuurlijk. Hartstikke bedankt. Maar daar staat hij hè. Ja. Je mag hem ook vastpakken en je mag hem mee naar huis nemen. De gouden sambafoon staat mooi hier in de sneeuw voor jou. En je mag hem pakken, de 5e gouden sambafoon. Je mag het houdertje ook meenemen Jeroen. Hou hem lekker omhoog, want hij is voor jou. €1000 vastelovenstegoed. Besef je dit al een beetje? Ja, ondertussen begin een beetje door te dringen, maar dat is ergens gewoon, ja. Ik denk dat jouw timeline op socials helemaal volstroomt van vrienden die, Ja. die jou heel erg leuk vinden ineens. Ja, die komende vastelovend. Dat denk ik ook wel. Mooi. Jouw dag kan niet meer stuk, denk ik. Kijk, Jeroen die... Nee, ik ga hem zeker gewoon een mooi plaatsje toe zo geven, dat is ergens gewoon, denk ik. Hou die check nog even in beeld, Jeroen. En laat nog even zien hoe blij je bent met die €1000 vastelovenstegoed. Kijk, hartstikke mooi. En maandag dus inderdaad nieuwe ronde, nieuwe kansen. Dan zakken we weer af van het midden van Limburg naar Zuid-Limburg. In welke gemeente we dan zijn, dat hoor je maandagochtend.